Uitvaartplechtigheden zijn niet in gevaar. De uitvaartbedrijven hebben genoeg transportmogelijkheden en middelen om de begrafenissen af te handelen. Dit zegt Rajbali Hamdard, directeur van doodkistenbedrijf en uitvaartzorg Hamdard. De ondernemer zegt dat ondanks de vele COVID-19 sterfgevallen zijn onderneming nabestaanden kan accommoderen en de uitvaartzorg op een professionele manier kan afhandelen. Dit in tegenstelling tot geluiden op social media dat uitvaartverzorgingsbedrijven de situatie niet aankunnen. Hamdard weerspreekt deze geruchten. Andere uitvaartondernemingen die niet bij naam genoemd willen worden, geven hetzelfde aan. De ondernemers stellen dat ze over genoeg lijkenwagens beschikken en dat de prijzen van de uitvaartpakketten betaalbaar zijn. Eén stelde dat bepaalde begrafenispakketten nog steeds rond de 10.000 SRD kosten. De kosten kunnen volgens Hamdard wel aanzienlijk oplopen als de familie draalt of speciale eisen heeft. Naar zeggen van de directeur is er niet veel veranderd in de uitvaartsector tijdens de COVID-pandemie. De afhandeling van COVID-begrafenissen geschiet onder speciale protocollen die strak nageleefd worden.